Hoi, mijn naam is Dion Lucky en leuk dat je de What The Fuck Show hebt gevonden. De satirische show van dit kanaal. En dit was er deze week in het nieuws. High-tech lift in een schuur. Grasmaaier verkeerd gebouwd. Vrouw is alleen thuis. En blokkeervriezen nu ook langs de lijn. Chinees loopt een jaar lang met een lepel in zijn slokdarm. Ik dacht dat wij het moeilijk vonden om met stokjes te eten, maar volgens mij weten de Chinezen helemaal geen raad met bestek. Dat kun je wel zien. Man wil af van spinnen en steekt het huis van zijn ouders in de fik. Nou ja, ik weet niet of het heel slim is om zo de spinnen te bestrijden, maar ik denk dat je zo alleen maar meer ongedierte krijgt. Rechtbank veroordeelt Duitsers vanwege het stelen van 106 Dixies. De Duitsers kunnen je nu ook vergassen met hun stanklucht. Restaurantgasten zien wijnvlek als gevolg steekpartij Nieuwendijk. De restaurantgasten die dachten dat de vrouw ook gewoon een darmen eruit had, maar dat was dus niet het geval. Het was gewoon spaghetti op haar bord. Politie Hengelo pakt ondergoeddief met behulp van een lok-BH. Ze hadden alleen gebrek aan vrouwelijke collega's, dus hoofdcommissaris Gerrit heeft de lok-BH aangetrokken. Vrouw loopt via vluchtstrook A10 richting Hema. De vrouw heeft de route helemaal uitgestippeld via haar navigatie, maar ze is helemaal vergeten om haar in te stellen als loper. Dus zo is zij terechtgekomen op die vluchtstrook. Maar één ding snap ik niet. Dan ben je al zo lekker aan het sporten, zo lekker aan het rennen, en dan ga je naar de Hema toe om zo'n vieze, vette worst te halen. Gadverdamme. Emiel Ratelband wil zijn leeftijd aanpassen. Emiel Ratelband is een zelfbenoemde bewustzijnsverruimer en heeft een rechtszaak aangespannen om zijn leeftijd te veranderen. Hij zegt dat hij lijdt onder de officiële leeftijd. Hij voelt zich al heel lang 20 jaar jonger dan dat hij eigenlijk is en vroeg de rechtbank om zijn geboortedatum met 20 jaar te verjongen. Maar wat vindt Nederland hier nou precies van? Ik ben de straat op geweest om dit te vragen. Kennen jullie misschien deze man? Rutte? Wat zei je? Rutte? Rutte? Of niet? Nee, dat is Rutte niet, joh. Hij lijkt een beetje op Cookie Monster. Wie is het? Emiel Ratelband. Heb je het nieuws van hem een beetje gevolgd de laatste week? Ja, dat hij 20 jaar jonger wil worden. Ik snap niet zo goed waarom je het zou doen, zeg maar. Wat het nut ervan is. Ja, ik denk gewoon dat het een beetje publiciteit stunt is van hem. Ja. Dat is natuurlijk niet zo vaak meer in het nieuws. En ik denk dat het een roep om aandacht is eigenlijk. Maar ik bedoel, dan zou ik ook als ik 17 ben kunnen zeggen ik wil 20 zijn. En dan kan ik, weet ik veel, drank en sigaretten kopen. Ja, je bent gewoon hoe oud je bent. En dan moet je gewoon zo houden. Ik bedoel, ja, tuurlijk, iedereen wil jonger zijn. Denk je dat hij je rechtszaak dan stand gaat houden? Ik denk het wel. Maar ik zie hem ook nog wel in een hoger beroep gaan en zo. Dat hij het nog verder aan gaat vechten. Daar zie ik hem wel voor aan. Dan aan het einde dat hij zegt, tjaka! Ja, en dat hij dan er rechts zal uitrent of zo. Maar stel je voor, jij zou je leeftijd kunnen veranderen. Naar welke leeftijd zou je altijd willen zijn? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk onder de 18, denk ik. Want onbezorgd leven of... Ja, dat ook. Een beetje, ook met financieel. Dat is ook een beetje raar allemaal. En de grote mensenwereld, om zo te zeggen. Ik denk, dan zou ik 55 en dan dat ik samen met mijn moeder dan kan. Dat ik even oud van mijn moeder ben. Ja, dat zijn gewoon hele complexe vraagstukken. Dat. Ik denk rond de 20 of zo, weet je wel. Dat is al zo chill. Maar, want? Ja, dat vind ik wel chill. Hè. Dat is gewoon een mooi leeftijdje. Ja, gewoon 20 jaar blijven. Ja? Ja. Want? Ja, gewoon een mooie jonge leeftijd, ja. Ja, 20 en niet jonger. Dan moet je alsnog belasting betalen, hè? Ja, oké, dat is waar. Oeh! Zo, dat was even schrikken. Ik ben de straat op geweest met een toeter om mensen aan het schrikken te maken. Dus, ben jij benieuwd hoe dat is afgelopen? Dan moet je gewoon even een paar seconden wachten. Kom gewoon hierna. Gewoon nu. Kom, nu. Godverdomme, man. Sorry, I'm sorry. Mag ik een bijtje, hoor? Nou, het is niet echt nog. Oké, okay. Nee, is goed. Oi. Dit was alweer de What The Fuck Show voor deze week. Krijg je nou niet genoeg van deze toffe content? Dat kan natuurlijk. Abonneer dan even op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte van de nieuwste video's. Laat ook even in de reacties weten wat je van deze series vindt, want ik ben benieuwd wat jullie er eigenlijk van vinden. En dan zie ik jullie volgende week weer met een hele nieuwe video. Later!
geen plezier, doe me gewoon maar een lekkere gin tonic. Een gin tonic. Ja, lekker. Dat is goed. Nou, proost. Cheers. Wat doe je? Ik zit lekker. Dat is goed. Maar lijkt wel zin in te hebben vandaag, of niet? Nou, denk het wel. Ja? Ja. Neem mij even plaats, hoor. Dankjewel. Maar je bent al iets aan het drinken. Ja, van de zenuwen. Dat was nodig. Ja? Nou, proost. Ja. Oh, en mannen die iets uit een rietje drinken? Dat is nee. Ook niet. Gewoon niet doen. We'll be right back.